kijk. Ballen. Jassen. De lekkere warme winterjassen. De D66 jas. We zitten toch wel in het zwembad. Ja, precies. Ja. Maar denkt u dat inderdaad die buttons en die t-shirts en die jassen, dat gaat helpen om op de D66 te stemmen? Wat telt is dat je zichtbaar bent als partij. En niet alleen de D66 wil zichtbaar zijn. Ook de PvdA is tot aan de tanden toe bewapend met fijne gadgets, buttons en natuurlijk rozen om de Amsterdammers voor zich te winnen. Jullie zien hier misschien wel wat zaken. Zo hier paraplu's, mutsen, pepermunt, ballonnen, sjaals. Nou, allemaal natuurlijk herkenbaar met het PvdA-verhaal. Ja, dat is allemaal leuk en aardig. Maar met louter cadeautjes en een goede slogan win je de verkiezingen niet. Dat beseffen de partijen ook. Joris Tjade, begenadigd campagnestrateeg, raadt de Amsterdamse partijen aan om vol in de aanval te gaan. En verkiezingen zijn, dat is keuzes maken. En het is een gevecht en een strijd om de stem van de kiezer. Dus je moet vooral ook contrasten aangegeven en laten zien waarom jij beter bent dan de ander. Daar mag je best een beetje negatief in zijn, maar dan moet je dat wel op de inhoud gaan doen. Ik denk dat het niet echt op gaat schieten hier in Amsterdam in een kleine lokale verkiezingen om te gaan zeggen dat iemand een buitenechtelijke affaire heeft of heeft zitten sjoemelen in de marges. Dus negatief prima, pak het hard aan, maar doe het alsjeblieft op de inhoud.